Ah, goeie. Hallo. Wat, wie jij dan? Ja, we zijn honden en hond uitlitten. Ah, waar je? Voordat we op vakantie gaan. Oh, zeg, we zijn hinnen. Texel. Lekker. Ja. Ja. En gaat de hoen net mooi dan? Nee, nee. die gaat bij Beppe. Dus die van een keer in het wapen, dus dat wordt heel handig. Dat is even de laatste wandeling, Joert. Ja. Ja. En je mijn broer en zus? Ja. Ja, zeker. En ken je wat goed met elkaar? Nou, soms hebben we ruzie, Soms. maar meestal gaat het goed, ja? Ja. Op vakantie komt dan ook wel goed? Of, Nou, dat hoop ik, Dat ja. hoop ik. We sliepen wel op verschillende kamers. Ja, ja. Ja. Gelukkig hebben we genoeg gamers daar. Hè? En wij hebben ook een Netflix abonnement gekocht, dus daar komen mooi films zien in de kerstvakantie. Dus dat is wel heel fijn. Oh, dus dat hing je hem dan net. Nee, dat hier we nog Dat net. hier nog Nee. net, nee. Dus dan ben je hem helemaal verkocht nou, denk ik, of Ja, niet? dat Ja. is wel, ja. Iets te volle. Dus dat we je nou boeten treffen, dat is eigenlijk bijzonder. Nou, Nou, dat nee. valt ook wel weer mooi, maar... dus ja. Moesten hard hem hebben. En hadden we hem dan bij een eigen account, dat je hem tegelijk zag of zag je hem mij ook nou, Nou. we hebben nou zo'n abonnement dat kun je op 12 verschillende Tegelijk? devices kun je dan zien. Ja. Dus bijvoorbeeld op televisie en op een iPad of zo. Maar, en via de heb ik gewoon vorig jaar in een account. Dus je hem zag net mij elkaar. Nou, net nee. vaak, nee. Nee. Alleen op het familie-account. Ja, En wat bestond nou aan het zien? Stranger Things. En dan? ja, de Flash. En hadden we hem dan bij elkaar er dus ook even over van, want je mooi een belibje op Netflix of... Nou, Ik soms wel, ik maar- zei ze wel van, we hebben snel aan het zien, dan zei ze, ja, dat is dat al aan het zien. Soms zei ik liedjes, stikjes, die je bijvoorbeeld van een film of zo zien wil, maar ja, dan is het er helemaal niks. Dus ja. Ja. Ja, dat, ja. Maar ben je dan echt aan het binge-watchen, dat je de hele tijd serie na serie zag of aflevering na aflevering? Nou, ja, dat ik wel een beetje. Ja. waarom dagen die, ja. Ja. Dus je verslaafd. Ja, wel een beetje, ja. Netflix is verslavend. Maar dat Ja. wist je hem ook wel, toch? Ja, dat is wel zo, ja. Nee. Dat wist je hem wel net? Ja, ik Ik wist het net. wel, ja. Ja. Nou, ik zou steeds een heel soort willen dan op Texel. Ja, En dankjewel. nou ja, maar een beetje afwisselen, hè? De natuur en Netflix. Ja, zie je het wel.